het kind net beter als onrin naar zo'n lang Pinksterweekend. Zo'n dag is goed, met wien, met zinnen, voor iedereen wat. Maar warm wie het wil en natuurlijk die waskoging voor de watersporter hield ik, maar dat deelt mooi ik een allandige wien. Joen en vannacht helder waar. En we hebben vannacht temperaturen zo om de bij de 10 tot 13 graden. En de wind die houdt hem del zwak of matig uit eerst tot maar het eerst. En dan morgen dag. Een dag mooi zinnen en nog eens een keer zinnen. En dan begint die zinnen mooi opkomst en later gaat die pas onder. En zo lang blijft ik met temperaturen tussen de 22 en 24 graden. Een warme zomerdag met een matige en vrij krachtige oost-noordoostenwind. En dat betekent ik een waskoging op en ei voor de watersporter een allandige wind. Morgen is nog zo'n 18 tot 22 graden om een uur wacht in, goed voor de barbecue. En dan Pinkstersnijn. Ja, ik werd flink wat zinnen, volop zinnen zoek voor zissen. Maar nog wat hogere temperatuur, 22 tot 26 graden. En de wind wordt wat minder sterk, loopt wat meer naar het noordoosten toe en die zal zwak of matig, nee, meest matig wezen. Dan terug naar de andere dagen, het vooruitzicht. Pinkstermanje, een dag met temperaturen om de beide 22, 23 graden in warmte en net volle wind uit noordelijke richting, zwak of matig, maar ik ben wat meer bewolking. Tiesje en waasje beginnen op naar de 20 of 21 graden. Het blijft warm, het blijft droog, maar er komt meer bewolking. De simmer blijft en we moeten morgen maar weer even in het simmerwaartje in.